Welkom terug bij Vogelen met Limosa. De voorraad filmpjes uit Cyprus begint inmiddels redelijk op te raken. Maar voor deze week hebben we nog een paar mooie zangvogeltjes. Waaronder deze opname van een vrouwtje roodkeelpieper in winterkleed. De roodkeelpieper is een broedvogel van het uiterste noorden van Europa. En die doet Cyprus eigenlijk elke trektijd en een groot deel van de winter aan. In Nederland zien we ze heel af en toe. Het lijkt er ook wel op dat ze iets minder vaak in Nederland te zien zijn. En dan zien we een heel ander beeld, namelijk een zeer zwaar gestreept, zwart-wit gestreepte zangvogel met een wijnrode keel. De vrouwtjes die hebben deze meer bruinrode, beetje beige kleurige keel, maar wel die duidelijke sterke streping op de rug. De flanken zijn wat minder gestreept. En met name de buik is van de vrouwtjes bijna niet gestreept. Met name de ongetekende kop valt nogal op. Leuke waarneming zo op dit vogelrijke eiland. Hier zien we een cyperstapuit, maar we horen op de achtergrond groenlingen. De cyperstapuit is een inheemse soort, die komt alleen voor op Cyprus en daar overigens zeer algemeen. Je ziet hem bijna overal. Hij lijkt heel erg veel op een oostelijke soort, de bonte tapuit. Daar is hij eigenlijk nauwelijks van te onderscheiden, behalve in de hand. Dan kun je de verschillen zien in het wit en zwart op de stuit en de rug. Tapuiten zijn prachtig. De meeste tapuiten hebben witte stuiten. En die vallen heel erg op als ze wegvliegen. In Nederland hebben we de gewone tapuit, zeg maar. Een schaarse broedvogel en een redelijk algemene trekvogel. Met name aan de kust. Daar zag je nog even het wit van de stuit. Terwijl we inmiddels hier een andere vogel zien. Toch? De kleine zwartkop. We horen hem ook zingen. De kleine zwartkop is familie van de zogeheten zangers. Net zoals bij ons de gewone zwartkop. En dit is een hele algemene broedvogel in Zuid-Europa en ook hier in Cyprus. Helder witte keel, zwarte kop, rood oog, grijze mantel en vleugels. En een heel druk riedeltje. Dat je hier duidelijk hoort. Is vaak heel moeilijk te vinden. Want er is doorgaans heel schuw en blijft dan in het struikgewas verborgen. Maar deze zat er prachtig bij. Nou, dat was het weer voor deze week. Tot de volgende keer. Dag!